Hallo kijkers van Shine Spuits, ook bij een gloednieuwe aflevering van Harry Potter Generations. Het is tijd om Harry Potter 2 te gaan doen met Rusty! Ja, wij gaan naar de geheime kamer. Zeker. We gaan daar gezellig de boel afbreken, afstoken, ja. Weet ik het allemaal wel niet. Lekker chilling rain. Zeker. Kijk, hoe heet dit huis ook alweer? Het nest. Oh, dit gaat al helemaal goed. Mike staat gewoon 1-0 voor. Ja. Pas op, Ron kan niet auto rijden, dus pas op. Indeed, ja. Welcome to the borough, Harry. Ja. Welcome to the borough, Harry. And welcome. Hey, Harry, will you trade? Did any of you ever give a thought of how worried I'd be? But bed's empty, no note. De bekende scène die Milan zo leuk vindt. Did you care? Never. Durf je de auto? Nee, dat is pas als hij de brulbrief krijgt, hè? Oh ja. Ja, dat is in deze game niet, helaas. Ja. Weet je wat we wel in deze game mogen doen? Nou. Smijten met gnomes. Woe! You ready to do a bit of denoming then, Harry? Well, I'm not sure, Ron. I've been with Hey, hoe durf je de naam uit te spreken? Fred and Forge. Wat doen? Oh. Dad got the machine from Gamble and Japes, so we could test the power of our spells. Don't worry about it. And you're ready, we'll meet you in the barn. Once you learn some second year magic, you'll be able to ring the bell. Let's go, Harry. Oh, jee. The glass jar. We need to get on with the denoming. Er zijn gnomes overal, maat. Ik zie er maar één. Ik ben trouwens gefeatured bij van die lekkere stroopwafels. Oh, jij hebt gewoon een feature van stroopwafels. Zeker, man. Gnome, kom hier! Ik denk dat ik deze game maar één keer op de ding heb gespeeld. Op de Okay. Oh ja, ik mag nu al een bossfight gaan doen. Ik heb nu al de bossfight tegen de engste boss van de hele game. Nee. Nee, was het Molly maar. Nee, het is Ron's vuile was. Oh. Niet Ron's vuile was. Ja. Oh, ja, jij wilt dat ik ga leren duelleren tegen een wasmachine. Ja. Number 3. Ja, hier hartstikke dood. Heb je hier helemaal geen levensbalkje? Oh jawel. Harry, we'd like you to meet maar niet altijd. Je hebt nu een levensbalkje bij jou, maar niet in de overworld. Ja. Nee, niet in de overworld, nee. This is a good opportunity to practice some dueling. Yo, stop me! And watch out when the washing machine opens its door. Het ergste is, hij schiet ook gewoon met onderbroeken. Nice. Volgens mij heb ik hem. Yes, ik heb de vuile was voor ontgeslagen. Ah, Milan, no offense, maar waar mik jij op? Ja, hij pakt gewoon niet die automatische... Watch out. Hier, hij pakt niet dat hij hem automatisch zoekt, zeg maar. Hmm. Waarom betekent hij geen damage? Je moet wachten tot de deur open is. Oh. Don't be scared, Harry. Ik hoor hier schaapje, daar word ik bang van. Ja, dan gaan we maar lekker met gnomes gooien. Nou. Waarom pakt hij gewoon niet die auto aim? Cast Flipendo when its doors open. Jan is geraakt door onze onderbroek. Dat klopt, ja.
Ja, je hebt hem. That sorted it, Harry. I'd love to see that in Aunt Petunia's kitchen. You look like you need a chocolate frog. Here you go. You have to knock the frog out before you can catch it. Okay, ik moet de score van Fred verslaan. We'll meet you in the garden when you're ready, Harry. Oh, je moet hier... Die... Ja, je moet de kikker raken met een flipendo. Wat een bullshit. We're out in the garden. Noam, kom hier. Wij gaan eens even lekker met jou smijten, gewoon omdat ik dat leuk vind. Wow, dat is echt niet aardig. Ah joh, je kan het wel handelen. Dat was een succes. We need to get a move on with the denoming. Mom will go mad if she finds any gnomes left in the garden. Look. Oké, hij tackelt mij gewoon, joh. Milan oppaste de gnomes kennen kopstoot. Ja, no shit, Ron. Wist ik veel dat ik A ingedrukt moest houden als ik draai? Remember, flipendo the gnome, pick it up, spin it round and chuck it over the low wall. I bet you can't throw a gnome as far as Fred did. Or hit any of the targets in the field. Oh, en dat was de huisvergeid. Moet je daar ook nog rekening mee houden? Sure, zoveel dingen waar je rekening mee moet houden. Oh, en die is weg. Nee, ik mikte ook verkeerd, Fred. Ik moest de boom hebben. Hey, ik mik weer op een boom. Oh, en ik heb Fred's record verslagen. Huh? Oh, stond ik te dichtbij. Nee, je was te lang aan het draaien. Hoppatee, in de target. Nummer 8. Hé, ik krijg een tovenaarskaart. En die krijg je omdat je Fred's record verslagen hebt. Hey! Ik heb je moet dit blijven doen? Hè? Huh? Je moet dit blijven doen? Ja, de gnomes hebben een health bar. Oh, nee. Dat was rubbish! Wat heeft Fladder alle smalheid die mij nou weer mee te maken? Ik weet wel dat ik dit echt kut vind. Snap ik. Wat ik ga doen is lekker naar bed. Give it another go! Want ik ga nu naar de wegsweg. Diagonally! Diagonally. Give it another go! Ja. And then he fell into the ocean. Excellent. Is er nog één? Maat. En ik ben op de weg, zwerg. You need to do better than that, Harry. It's late, boys. Time for bed. Big day tomorrow. Diagon Alley, then platform 9¾. Waar moet ik heen? Ik ben... Oh, safe punt. Wat gunstig. Job, Harry. Almost as good as Gilderoy Lockhart himself. Thanks, Mrs. Weasley. I think you deserve a chocolate frog. Zo, game saved. Wij kennen door. Ja, dat is het enige nadeel, Milan. Je hebt hier niet een automatisch save punt. Je hebt van die dingen rondhangen. Nou, dat is echt wel kut voor deze serie. Ja. Nee, maar je zou het dan logisch vinden als er eentje zet op de 7e verdieping. Gewoon op de mannen. Ja. Nee, die hebben ze niet daar, maar hij is er wel eentje op de 7e verdieping. Het felt as though he was being sucked down a giant plug hole.
Harry tried to keep his eyes open, but the whirling made him sick. Malfoy. He closed his eyes, wishing it would stop, and then... Ja, maar weet je wat nou het mooie is? Het boek wat hij verkoopt is Lumos. Nice. Nocturne Alley. Nocturnally. Oh, wat gaan we doen? Hey Harry, wil jij ruilen? Ik heb nog niks om te ruilen. Je hebt tovenaarskaarten. Oh, wat de... Ik heb niks dubbel. En wij hebben nu Lumos geleerd. Oh, de deur het licht! Te leren. Hé, hey, dat lijkt me pijnlijk. Auw. Auw. Open duwen in de, joh. En wat hebben wij hier? Wij hebben een ketelkoek. Nee, een pompoentaartje. Ja, hij noemt het nu gewoon een pumpkin pasty. Ja, wat gaan we doen? Och, zijn hun er ook weer. Natuurlijk zijn die er ook weer, de vuile bitta's. Wow, je gaat gewoon al die dingen naar beneden flikkeren. Ja, natuurlijk. Au. Ja, hij gooit ze naar mij toe, dus dan wil ik ook terugsmijten. Items that you are willing to sell. Jezus, wat duurt het weer lang. Ja, het is weer in een levenszaal wat hij aan het vertellen is, hoor. Good day, Mr. Malfoy. Ja, pak hem op, Harry. En... Oké, Harry redt nou niet meer als hij ze vast heeft. Wat een loser. Harry heeft sowieso een PlayStation 5. Ja, joh. Nou, hier krijg ik niks mee. Oké. Die kant kan ik niet op. Hier is niks verder te doen, dan gaan we hier omhoog. Lumos! Zo! Ik wil Lumos CC voor jou. Ik heb een gehele gehoorbeschadiging. Ik kom ergens langs lopen en ik kom meteen... Yeah! Oh. Ja. Will you? Ja, daar kom je ook nog langs meteen... Hedwig! Hedwig is! Hallo Hedwig! En toevallig heb ik die al opgehaald. Een pompoentaartje? Ja, een pumpkin pasty. En een impidimp. Ja, echt, een impidimp, zei hij ook gewoon. Oké, en we gaan weer met de trap. Waarom is het altijd als je Hedwig nodig hebt dat je uiteindelijk een trap krijgt? Wat Hedwig een loserboy is. Oké, misschien moet ik hier even Lumos gebruiken. Oh, ik dacht al. Ik heb nog niks gedaan, maar het was een voorbeeld. Oh. Nou, laat me deze vuile witte oppakken, dankjewel. Oh, we hebben hier een kistje. Met daarin, oeh, een tovenaarskaart. Een tubenoerskoert. Ja, je weet wel fijn in deze game, je krijgt wel te zien wanneer je de upgrade krijgt. Ja, ja, dat is goed, hè? Ik zag het net ook, ja, dat is wel goed gemaakt. Nou, oh, daar is de, oké. Kraakrempen. Heb je het niet gehoord? Oh ja, hij deed... Ja. Dat deed hij. Oké, en ik ben buiten. Ik ben nu al even verteld. Het gaat helemaal niet goed. Hedwig! Hedwig! Jij vuile bitta! Kom zo waar het Hedwig dat aan verdient. Door te zijn. Kan ik dit ook gewoon slopen anders? Nee? Ja, probeer maar. Oh,
Posh. Boy, yo, je hebt een geheime tunnel gevonden? Ja, ik vind het altijd geheime tunnels. Door de bergen. Geheime tunnel. En nog een keertje duwen. Oh, je moet zelf lopen, dat is sad. Ja, dat zou jammer willen. Oeh, nog een kaart! Heb je die kaart achter je gepakt? Die kaart achter me? Nee. Is hier een kaart? Oh, een hele gore bitterkaart! Lekker! Hij is helemaal geel. Ja. Number 98. Ja, ik denk zeg maar ik ze. Voor je, ja, voor je health upgrade. Jij bent zo'n leafy guy. Ja, zeker één. Oh! Ik tiefde 100 jaar naar beneden, zag je dat? 100 jaar nog wel? Ja. Man, dat doen rare dingen in de vrije tijd, dat blijkt. Ja. Maar ik ben vrij! Dobby is a free elf. Nou, dat doe je er eens. Nee, dat is eigenlijk al geweest. Ja. Nou, nee, niet dat hij vrij is, maar... Mevrouw Wamsel. Ja, het is lastig, want jij kent deze game en ik niet. Dus dat is voor mij een big oef. Kijk, zou je een tip geven? Je moet glijden langs een muur. Hier. Yeah. Ja. Wall sneak. Oh, ik krijg een sikkel. Een sikkel? Ja, ik krijg gewoon een sikkel. Hoe durf je een sikkel te krijgen? Crime tunnel! Oké, okay, maar ik mis een stukje van Hagrid gewoon. Ja. Zo, ik Haardig. Heb één sikkel. Ik ben nu een rijke boy. Eén sikkel. Je bent zo'n rijke tata. Zeker. Ik wist niet dat je zo helemaal in Zwijnstein kon. Of Zwijnstein. Dat je daar helemaal kon lopen. Ja, maar dit is ook klein het begin van de game dat dat kan. Number 5. Wel grappig. Gulliver Pokeby. Ja. Op naar Klieder en Vlek. Klieder en Vlek? Wacht, komen we hier niet vandaan? Ja, hier komen we vandaan. Ja, daar kom je vandaan. Oh. Wat maakten we precies open met die knop? De deur. Oh. Die was nog niet open, blijkbaar. Nee. Hallo, meneer. Die standaard boek of spels. Zo, dat is wel heel toevallig. Die heb ik toevallig net gewonnen. Ja. Lekker. Ah. Oh, dit is allemaal zodat mijn spreuken krachtiger zijn. Hetzelfde als in deel 1. Oh. Harry! We hoped you'd only gone one. Zo, al die moeite voor dat, oké. Okay. Dus ik kan nu mijn flipendo's oplaaien. Fantastisch. Ja, hetzelfde met die laatste schermen. Fantastisch. Ja. Ja, dan mag ik de spullen van Ginny gaan zoeken. Wat? Dat ja, moet dat... die vuile bit al lekker zelf doen. Leave me alone. Ja. Oh, and you might need this. It fell into the heart when you used the floor powder. Je hebt een sikkel. Hoe kan het dat jij überhaupt weet waar alles is? Omdat ze daar elke dag komt. En de lekker ketel, oké. Okay. Ja joh, doe het graag voor Ginny, weet je. Ah, moet jij eens opletten, joh. Die bels maken tegen mij geen kans. Hier. Loop ik nog goed? Flippendo. Hé, hey, een sikkel. Joh, ga aan de kant, man.
kan hier saving. Oh, time is up. Bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vond je het een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Zie ik je graag de volgende keer weer. Adios, amigo.